Dat vind ik dan wel heel erg opvallend. Hè. Dat er zo makkelijk gedacht wordt van ja, vrijheid, dat is er gewoon, dat is niet vanzelfsprekend. Nou, heel veel. Jezelf kunnen zijn, Nou, dat je dwang kunnen wat je leuk vindt. naar school gaan, Gewoon lekker jezelf kunnen zijn. Dat is alles wat we op dit moment hebben. op stap kunnen gaan, Gaan en staan waar ik wil. Ja, gewoon een beetje je eigen ding kunnen doen, denk ik. Vrijheid. kunnen genieten van het leven. Dus niet vanzelfsprekend en fijn dat we het nog hebben. En weet je ook hoe lang Friesland al vrij is? Nee, oh god nee. Oh, dit is heel slecht. Joukje, help mij even. 80 hier? Nee, geen idee. Nee, eigenlijk niet. Niet hoe lang, nee, dat weet ik niet. Friesland is bevrijd, geloof ik, een van de laatste provincies. Ik weet wel dat in Nederland volgens mij heel veel vrijheid in ieder geval al best wel lang is. Maar 80 jaar toch, dit jaar? 16 april 1945. En weet je ook door wie de Friesen zijn bevrijd? Canadezen, meest Canadezen. De Canadezen. Heel goed. Door de Groningers. De Canadezen? Oh, ja, volgens mij wel. vandaar dat je overal die vlaggen en zo nu ziet. Oh.